Kinky Boots. Kinky Boots. Leave expectations at the door. Just let And the Tony goes to Kinky Boots. And then here I am. Yes, ma'am. Ik vind het heel spannend en super leuk dat ik Lola mag spelen. Ik heb daar wel zin om even een hele andere twist en een hele andere kant van mezelf te laten zien. Dus daar heb ik wel heel erg zin in. Ik zag het op West End en ik ben zelden uit een musical gekomen met zoveel energie. En zo'n lekker gevoel. Ik heb de show gezien in Hamburg nadat ik wist dat ik het mocht gaan doen. En dat vond ik fantastisch. Het is een entertaining show. Het is echt heel veel entertainment, feel good. Maar het heeft een hart. Het verhaal is eigenlijk het verhaal van ons allemaal. When we understand, respect and accept people, other people, celebrate other people who might be a bit different than we are, we can change the world. That's the message of Kinky Boots.